Wat ik me afvraag is, waarom doen jullie dit eigenlijk? Ja, we hebben een mening en die moet eruit. Is het zelfglorificatie? Is het een soort van masochisme om te zorgen dat je tijd kunt vullen met vele uren video-editing? Ik heb veel te veel tijd. Of heb je een boodschap, zeg maar, die de wereld in moet? Ja, het internet moet beter worden. Het internet moet beter worden? Want het is ziek en ik heb er aantekeningen voor. En die aantekeningen die helpen? Om het beter te maken. Wie is dat mannetje achterin? Dat wordt echt reten lullen. Oh, sorry. Komt er eerst nog een omroepster? Ja. Nee, ja, kijk, want onze auto is namelijk vies. Ja. Dus we gaan naar de wasstraat. Ah ja, gezellig. En achterin zit een mannetje met ook een mening. Ja. Maar het is wel leuk, want die heeft misschien een wat afwijkende mening. Want hij werkt in de reclamewereld. De reclamewereld nog wel. Toch? Ja. Nee, man. Advertising. Advertising. Dus dat is wat anders dan reclame? Ja, we gebruiken geen Nederlandse woorden meer in de advertising. Ah, oké. Ik sprak laatst een reclameman op een feestje, kinderfeestje van mijn dochter. En de vader des huizes, die was... Ik vroeg hem wat hij maakte, want het leek alsof hij regisseur was van documentaires. En toen zei hij, ja, nee, dat was voor een reclamespotje voor... Oh, je bent een reclameman. Ja, totdat we een betere term daarvoor hebben, noemen we het maar zo. Toen dacht ik van, is dat zo erg dan? Ja, als je een beter internet wil, is reclame de snelste weg daar naartoe. Ja? Absoluut. Als het geld nodig heeft wel, ja. Dat hangt vanaf wat een goed internet, de definitie van een goed internet is natuurlijk. Wat is de definitie van een goed internet dan? Dus, is dat een internet waar heel veel geld mee wordt verdiend of waar hele goede content op staat? Of waar mensen gelukkig van worden? Of waar die het leven beter maakt misschien? Nee, weet je, je hebt altijd een bepaalde basisinvestering die je moet doen om te zorgen dat je wat je ook wilt uiteindelijk kunt realiseren op het internet. Ja, je moet er iemand geld aan verdienen. Ja. Om te zorgen dat het allemaal in de lucht blijft. Ja, dat klopt inderdaad. Zei de Ivor reclame meneer. Ja, maar goed, dat is natuurlijk zo. Overigens, misschien is het goed om je... Want je bent Jeroen. Ja. En heb je ook een achternaam? Misschien leuk voor... Ik ben Jeroen Verkroost en ik ben bij Microsoft verantwoordelijk voor alles wat met advertenties online te maken heeft. En online producten zoals klassieke dingen, Hotmail, Messenger, MSN.nl, maar ook hippe dingen. Nog hippere dingen zoals Skype, Xbox, allerlei andere mooie nieuwe dingen die op het binnenkort te lanceren Windows 8 kunnen gaan komen. Oh, jongens, wat een plug. Mooi hè? Fantastisch. Ik heb al de productnamen in elk geval alweer in huis. Ja. Heel goed. Even kijken hoor. Dat wordt editen. Dat wordt editen. Moet je niet ook Windows 8 RT en Windows 8 en... Nou, het is toch allemaal hetzelfde. Dat is ook eigenlijk wel het mooie. Ik had er laatst gisteren nog een gesprek over met iemand. Ons hele businessmodel is eigenlijk aan het veranderen van advertenties naar branded content. Dat is het leuke daarvan is dat eigenlijk ook een businessmodel is wat veel leuker is voor mensen die gebruik maken van je diensten. Want vaak, niet altijd, maar vaak zijn reclames niet relevant en storend als je het dan hebt over rechthoekjes en vierkantjes op het internet. Absoluut. Ja. Ze zijn niet zo vaak heel erg relevant. Ik heb wel eens een moment van extreme relevantie beleefd en toen heb ik onmiddellijk geklikt en twee dingen besteld. Waar ik er maar één nodig had, gewoon om te belonen dat ik relevant bereikt was. Ja. Maar die momenten... Nou, maar was dat niet toeval? Ja, dat weet je niet. Dat kan. Dat is wel heel erg cynisch, toch? Dat een emotioneel moment voor je was. En dat je die mensen spontaan ging belonen voor de juiste reclame. Nou, dit was specifiek een reclame voor whisky. Van een van mijn favoriete whiskymerken. Waarvan ik niet wist dat deze fles bestond. Die via de reclame werd aangeboden. Kijk. Nou, top. Dat wil je toch? Ja. Maar wie beloon je dan? Beloon je dan degene die jou op de goede manier getarget heeft? Of de retailer die de betreffende... de fles whisky verkoopt. Ik denk dat wij, om het in goed Nederlands te stellen, de hele value chain belonen. Op het moment dat we op zo'n ding klikken. Sorry, ik geloof dat ik net even in mijn mond overgaf. Oh, jongens. Ja, waardeketen. Ja, okay. Word ik daar beter van? Nee, niet echt. Nee. Ik zei al dat wij van de advertising proberen Nederlandse woorden te vermijden. Ja. Heel sterk. Oh, dat doet het wel leuk als je een bocht omgaat. Qua beelddynamiek.